het zeker, dit is beter, omdat ik het leven vier. Zie de poppetjes in je ogen van plezier. En ja, je beleeft het hier. En ja, je beleeft het. Dames en heren, hartelijk welkom bij een manneke Paul uit Orkest Online van Miguel Wiels. En van harte gefeliciteerd met het Eurovisie Songfestival! Ik ook. Ja, jullie hebben gewonnen. Wij zijn, op een gegeven moment was het meer een wedstrijd tussen België en Nederland. Ja. Dan dat we Denemarken de eer gunnen, dat hysterische meisje met blote voeten. Maar 9e zijn wij geworden. En wij 11e. 12e. Gedeeld 11e. 12e. Leg uit. Ja, we hadden evenveel punten als de 11e. Maar je stonden dus Maar wij- 12e. Dat is gewoon 12e. Ja. Dat is hetzelfde als denk ik Lokeren zou denken... ja, we hebben toch recht op voetbal, we staan 6e, maar we wilden 5e staan. Maar wij zijn 11e omdat wij toch zo sympathiek zijn. Maar het grappige is wel... het grappige is wel dat wij hebben jullie 12 punten gegeven... en de Belgen hebben ons, Nederlanders, ook 12 punten gegeven. Dat is toch mooi? Dat is nog nooit gebeurd. Dat is nog nooit gebeurd. Dat is fantastisch. Dus het jij En misschien... ze zeggen dat komt omdat wij gewoon zo succesvol bezig zijn met Manneke Paul. Waar we de Belgische domheid met de Hollandse intelligentie hebben laten... Nou ja, jullie weten geen eens of jullie 11e of 12e zijn, dombo's. Jawel, we zijn 11e. Wij zijn gewoon 9e. Yeah, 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 yeah. Oeh, losers, losers. Nee. We hebben als het goed is, hebben wij de winnaar, althans voor België, die dus een 12e, maar jullie denken 11e, maar gewoon 12e plek heeft gehaald. Roberto Bellarossa aan de telefoon. Geef hem een hartelijk applaus, Roberto Bellarossa. Allô. Merci beaucoup, merci. Bonjour Roberto, comment ça va? Ben, ça va très bien, merci beaucoup. Merci, comme si, comme si, comme si, comme ça. Ah non, c'est plus du comme ça, que du comme ça. Si, comme ça, comme si, comme ça, comme si. Non, je vais très bien, merci beaucoup. Ok, je ne parle pas français très bien, mais Miguel Wiels, de Megamini de soirée, parlait français très bien. Je demandais une question et Miguel translatait en français. Il répondait en français, en mieux en hollandais et juste prononçant Chitarti la pays. Hoe gaat het met hem? Moi, j'aime beaucoup votre français. C'est Oui, très sexy. merci bien. Roberto, Paul veut savoir comment tu vas maintenant. Is dat Frans? Ja? Je vais très bien. Je suis ravi. J'ai revu ma famille, j'ai revu tous mes fans belges. Et ouais, c'est juste incroyable tout ce qui s'est passé pour moi. En tout cas, je suis très content d'avoir amené la Belgique aussi loin dans cette belle aventure. Et voilà, je remercie toutes les personnes qui m'ont soutenu. Et voilà. Hij zegt goed. Nee, ik heb het verstaan. Roberto, Oui. cette main vu une 11-12 place. 11e place, égalité. 11e. Oui, égalité de Moldavie. Moldavie. Oui. Moldavie. Et le song Love to Kill was really très molle. Heel goed, vind ik heel mooi. Très bon. Oui, très chouette. Oui, Paul est un fan de toi, Roberto. Oui. C'est vrai? Ah, moi aussi, je suis fan de Paul. Oui. Ok. C'est une possibilité voor visiter le programme de prochaine week, demain, de prochaine... Help me La nou, semaine lul. prochaine, ons. Ja, zeg, je zit een beetje zo'n glaas in de kamer in te kijken. Le prochaine dimanche. La semaine prochaine. C'est une possibilité pour visiter notre programme en Vilvoorde de Bruxelles. Avec grand plaisir. Ah, c'est bon. Beaucoup de félicité de l'homosexuel de Hollande et peut-être prochaine dimanche à notre show de Manneke Paul. Love you, boy. Love you, thank you very much. Geef maar een applaus. Heb je al 11e geworden? Da-da-da-da-da.